Ja, je bent bij de schuttersvereniging Westergeest in Streken, opgericht in 1974. En 9 weken bestaan we 50 jaar. We hebben een heel mooi clubje hier. Sonje, Malje en zij vooral die hebben. Nou, straks als de competitie dienen, dan nemen we een glasje bier. Nou, en dan hebben we een gezellig praatje. En ja, ben wat ondernemers bij veekoopmannetje, die is 84. Dus nou, de jongste is 24 jaar bij de club, dus het 16 verschil tussen. En dan die ene had dit praatje en de andere had dat praatje. Dus ja, ook gezellig. Ja. Mooi joentje voor. Mooi joentje voor. Ja. Hoe lang zit je al bij de club? 22 jaar. Meestal komen dat weer de familie Sietsma. Die ben hier. En die ben er nog niet meer, maar daarop ben ik aan. En de bekenders van u en zodoende ben we hier aan. Ja. En wat is dat dan, dat shit? Wat vinden we er mooi aan? Nou, die is ten eerste best er even uit. Ja? We hangen een gezellig ploegje. Geen razer en geen schreeuwers. Heel rustig, mooi. Ja? En zo is het. En je bent er even uit. Hè? Nou, en jij bent de Nestor een beetje van deze club, hè? Wat? De Nestor, de oudste, toch? Dat zeggen ze. Want dat zeggen ze. Nou, is het wat? Nou, is dan tevreden? Zwaar. Ja, weet ik net. Nee. Ik ben hier naai, dus ik moet er nog wat leren. Ja. Maar, Hoe komt ze erbij dan? via mijn man. Oké. Ja. Die het al? Nee, die is extra-lid. Oké. Dus, en die zei gewoon naar mij, dat is wel leuk. Ja. En vies het ik leuk? Ja, het is wel verslavend. Dat is elke keer wat beter zitten wordt. Ja. Hoe lang ben je al bij deze club? Ik ben vanaf 2012 ben ik erbij. Oké. Dus ja, 23 jaar nu. Maar hoe kom je bij het zitten, zeg maar? Ja, nou, mijn kameraad en ik ben vroeger al als jonkjes vanaf 6 jaar bij binnen, want we wennen op Bulgarije, we hadden wat en ja, altijd zitten. Ja, we doen mijn moskje en zo wat. We mochten de buks van heid halen en zo ben je altijd wat aan de jong zijn. Maar dus, en, nou ja, de liefde voor het zitten. Ik ben ook jager en ja, dan weet je het wel. Dan, ja. Maar dan is dit wel heel wat oors. Ja, dit is heel wat oors, ja. Dit is een beetje, nou... Ja, een beetje lucht. Hè? Ja. En PCP, hè? De eigen leden, ik ben eigenlijk alleen mijn PCP-bugs. Ja, dat is luchtdruk, toch? Ja, Parislucht en de andere ben ik gewoon spanners van de ouderwetse bugsjes en daar ben ik mee begonnen. Het wordt wat beter was. Ja? Ja, je bent al een beetje zenuwachtig, je bent in een film. Ja, is dat het? Ja, nou, je bent al een beetje allerleid. De oors hebben jullie geen les van. Nou ja, iedere keer wordt een beetje beter dan de vorige keer. Het ging direct, als je daar druk en hastig bent en stressig was binnen, dan kun je jongens binnen concentreren. Nee, die trekker, dat speeltje net, dat ding wat stilhouden worden en dat rondje maar niet tegenkomen. Dat is het belangrijkste punt. Hoe lang zit je al bij de club? 20 jaar aan. En 6 keer kampioen was het. Sure. Dus, echt een topper. Een van de. Ja, je bent mee, hè? Oh, ja. Ja, nou, ja, net alleen nog, want het speeltje, maar het wordt leuk en spannend blijven. Is dit een serieuze kant? Dit is echt heel serieus kant, want dit is het tijlwerk natuurlijk. Hè? Dat moet wel een goed gebeuren. Ja, hè? Ja. Ons krijgt praatjes. Nou, soms wel eens. Ja. Maar we hebben wel voordeel, want morgen was er al je biljart dan kan zien. Oh ja, is het zo serieus? Ja, zo serieus is het wel. Sean de Bing, want ik ben natuurlijk heel veel in die competitie, dus die won natuurlijk net een punt missen. Maar en is je zelf ik man? Ja, ik zit zelf. Oh, oké. Oh, Ja. dat kennen we wel, zeg maar, Jawel, als jury. ja. Zo af en toe wat extra punten bij die zelf? Nee, dat mij net. Oh. Ik zou mijn eigen kaart net. Nee. Oh, nee, oké. Nee, dat ken ik. Maar nee, dan oké. een beetje leuk blijven, hè? Ja. Nou, eigenlijk is het toen een beetje begonnen, want mijn man zit er al jaren bij. En toen, na de corona, toen houdt de vereniging wat op de kont. En toen begon er een vrouw scoren en die zei van, nou, ik hou op, want dat vind ik net leuk meer. Toen zei ik tegen haar, ik ga gewoon hier met die meisje zitten, vind ik het dan leuk.
dan bleef ik. Maar toen kwamen er meerdere vrouwen bij. En allemaal hebben we een heel leuk ploegje. Het is gewoon heel gezellig. Ja. Puur, het gaat niet meer om gezelligheid. Net om chatten. Nou, ik vind het echt wel leuk, maar het is gewoon echt heel gezellig. Is het al beter dan die man? Of, Soms wel. Ja. Ja, maar ja, ik die had wel eens een keer dat iets minder wil. Hè? Dus, Ja, soms wel, hè? Ja? Ja, soms wel, ja. Ja. Hoe ging je dan naar huis? Maar nee, dat maakt me niet uit. Nee? Nee, dat maakt me niet uit. Ik ben hier voor een hobby.